Breda nu. Je weet het meteen. Het Spanjaars Gatfestival is een jaarlijks terugkerend festival hier in het Spanjaars Gat in Breda. Gratis optredens van pop tot klassiek. Wij gaan eens een kijkje nemen. Hoe lang wordt het festival al georganiseerd? We zijn ooit begonnen in 2003, dus het is al heel veel, 2016 nu. Dus het zijn heel veel jaren inmiddels. En hoe heeft het festival zich ontwikkeld gedurende die tijd? Ja, het is natuurlijk ooit begonnen met één avond een concert. En daarna is het eigenlijk uitgegroeid zelfs tot 2 weken. Inmiddels hebben we het weer iets ingekrompen. Er is ook nog een periode geweest dat we hebben gesproken van het Havenement, de Stichting Havenement die dat organiseerde en dat er verschillende invullingen waren. Maar later is het overgenomen door de Stichting Spanjaards Gat. En sinds die tijd organiseren wij rondom het jazzfestival, net daarvoor of net daarna, afhankelijk wanneer Hemelvaartsdag valt, organiseren wij het Spanjaards Gatfestival. Spanjaards Gatfestival, is de eerste keer dat je hier bent vanavond? Inderdaad, de eerste keer vanavond, ja. Ik had er veel over gehoord, nog niet eerder geweest. En ik ben benieuwd, ga eens kijken wat er allemaal wat het bieden heeft. En wel echt de Bredanaar? Absoluut de Bredanaar, ja, al 5 jaar. Al 5 jaar, maar nog nooit eerder geweest? Niet eerder geweest, inderdaad. Nee, wel een paar keer al gehoord dat het er was, zou ik zeggen. En ik kreeg vanavond op het programma, en denk, hey, een verrassend programma, leuke dingen. Ik ga eens even luisteren. Nou ja, een prachtig weer, mooie muziek, goede ambiance. Ik denk, hey, leuk. Spanjaards Gatfestival, de eerste keer dat je hier bent? Nee, ik ben al vaker geweest, vorig jaar ook. En ja, het is ieder jaar weer een happening, kijk maar. Het is echt genieten, het weer is mee, het is gewoon gezellig. En ben je speciaal voor deze avond gekomen, de openingsavond? Nou ja, het had me niet zoveel uitgemaakt wat het geweest was, want ik wilde er altijd wel heen. Ja, het is gewoon, je krijgt heel veel mee. Dit doe je niet al dagelijks. En je hebt zelf ook kinderen, had ik net al gehoord. Ga je ook nog met hun hier naartoe? Die gaan ook nog wel een keertje mee. Zondag is het natuurlijk heel wat anders. Dan is het hier salsa in de haven. Ja, dan neem ik ze wel eventjes mee. Gaan we wel een kijkje nemen. Leuk uitje. En ga je zelf ook nog deze week, denk je? Ja, wellicht. Dan moet ik nog eventjes kijken, want er is natuurlijk heel veel te doen. Maar ja, je zal me hier wel vaker zien, ja. Het is gewoon, ja, het is gratis en voor niks. En dat is toch leuk om mee te pikken.